Zo mensen, hier zijn we dan. We zijn netjes op locatie gegaan. Op ons testterrein in Duitsland. Zoals je ziet een beetje een bosrijke omgeving. Een mooi stukje gevonden om eventjes te stoken. We zetten een statiefje neer. En dan gaan we eens even wat klappertjes testen. Dat hebben we allemaal bij ons. Trueno detonanten nummer 1. Trueno detonanten nummer 3. Scullies. Color nitrates. Hoe heet het ook alweer? Gekleurde nitraten in ieder geval. Blauwe en rode vlam. Signalos 2.0. En de Scorpio's. We gaan eens eventjes testen en vergelijken voor jullie. We gaan beginnen met de Trueno detonanten nummer 1. We gaan verder met de Trueno detonanten nummer 3. Dan gaan we verder met de Scullies. En we gaan verder met de Scorpio's. Jongen, worden knappen. Knalt goed. Dan gaan we verder met Color Red. Color Blue gaan we verder mee. Dan hebben we nu de Signalos 2.0. Zo, dat was hem. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer.